Na zo'n achterstand en dan terugkomen voelt heerlijk. Wat een finale! Een hele mooie finale. Dit zijn wel de ijshockeywedstrijden waar je bij verleeft. Het zijn mooie ijshockeywedstrijden, zeker. Zeg ik te veel als ik zeg dat je je belangrijkste goal van je leven hebt gemaakt? Misschien in mijn carrière wel, misschien wel ja. Wat een belangrijke was dat, zeg. Deze was heel belangrijk, maar niet alleen ik, iedereen heeft ervoor gevochten. Nou, en ik mocht er gelukkig zijn om een erin te schieten. Congratulations, champions of Netherlands! Yeah, thank you very much. It feels good. What a final! Yeah, you know, we knew it was going to be a tough game, and you know, we had a little bit of a slow start there and a couple mistakes, but then we turned it around at the end, and then we kept pushing through the third there. So. Van harte gefeliciteerd! Is dit de eerste grote prijs die hij meemaakt? Wel bewust. Nou ja, bewust. Hij was vandaag bij de wedstrijd. Bekerfinale natuurlijk niet, maar qua tijd kwam dit even heel mooi uit. Mike, congratulations! Thank you. What a final! Yeah, you know, didn't play our game in the first 40 minutes, and we got it going in the third. Started playing the way we need to play, and guys did a good job. We had to send a physical message early because we've been pushed around too many times by them, but guys did an awesome job picking it up, especially the third period. Henk, dit is de tweede keer dat ik mij die in de praten als er een titel ben, is het gaat crescendo. Nou ja, het gaat net min, nee. Dat is een fantastische ambiance. Na 15 jaar werden we een keer een uitverkocht jalf met ijshockey. En als dat een sfeershow is en wat er gebeurd is. Ja, de wedstrijd weer wel op randje, soms een goed randje. Je kan er wel een vraagteken zetten, maar aan het einde van de rit, wij winnen verschillen in de tweede periode. Waar de show ben we echt oppermachtig. En als het enthousiasme is, Joost, fantastisch. Echt fantastisch. How big was your relief with the empty netter? Yeah, you know, you always try to get that one. You always want to try to get that one, and you know, with that much time left to get it, you know, it settles things down there a little bit, so we can just cruise at the end. So it's good. Jongen, je komt terug en is je tweede prijs al. Ja, dat is geweldig. Het is gewoon geweldig, hè Jorrit? Ja, nee, het is gewoon vooral zo met dit vol stadion. Echt geweldig. Ronald, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Wat een finale, man. Ah, mooi hè? Ja, wie had dat gedacht hè, van 2-1 naar 4-2. Hartstikke mooi. Alles erop en eraan. Er moest geknakt worden, letterlijk. Maar jullie kwamen boven. Ja, we kwamen er goed uit. Spektakel ook voor het publiek vandaag, toch? Of niet? Vanaf het begin, vechtpartijen, knokpartijen, volle inzet. Hartstikke mooie finale. Ja. Hallo, alweer gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dat weer de tweede. Dus nee, dit is super. We winnen op een goede waai en er is nog één te heljen en hopen dat we die kunnen krijgen. Maar deze twee hebben. It's great. I mean, it's packed deal. Sunday afternoon, great. It's I think the best championship I ever had. Hoe smaakt deze? Ja, heel lekker, heel lekker. Vooral omdat hij er ook bij is, het is wel extra speciaal. Ja. The cup was your first prize in years. This is your second already. Yeah, you know, it's 2 out of 3. If we can get 3 out of 3, it'd be a hell of a year. You know, we've done well so far this season, but we got one more eye on the prize here, and hopefully we can get it done. Lots of luck. Yeah, thank you. Terveisiä äitille. Ik ga een foto maken, jongens. Ik zie jullie straks wel.